afloop van de gehele ceremonie zult u in de gelegenheid worden gesteld om alle militairen te kunnen feliciteren. Excellenties, commandeur, officieren, onderofficieren, manschappen, burgerpersoneel en alle andere genodigden. Bombini op marinekazerne suffisant voor deze voor ons zeer bijzondere dag. In het bijzonder heet ik welkom de gouverneur van Curaçao, mevrouw George Wout. De minister van Justitie, meneer Navarro. De minister van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport, mevrouw Dick. Commandant Zeemacht Caribisch Gebied, commandeur Lodder. De vertegenwoordigers van het ministerie van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport. En in de laatste plaats niet de persoonlijke genodigden van ons te beëdigen en te decoreren corporaalse miliciëns van de Curaçaose militie. Ik stel het zeer op prijs dat u bij deze plechtige gebeurtenissen aanwezig bent. Het getuigt van uw betrokkenheid en belangstelling voor de krijgsmacht in het algemeen en voor de marinekazerne suffisant en de Curaçaose militie in het bijzonder. U zult vandaag getuige zijn van 4 bijzondere gebeurtenissen. Ten eerste de beëdiging van 29 miliciëns van de Curaçaose militie. De tweede gebeurtenis betreft de medailleuitreiking aan diverse militieleden. Een aantal militairen wordt gedecoreerd met de herinneringsmedaille van het bezoek van de koning. 2 militieleden worden gedecoreerd met het bronzen medaille voor 12 jaar eerlijk en trouwe dienst aan het koninkrijk. En tevens ontvangen een aantal militieleden de Curaçaose militiemedaille voor 6 jaar trouw te hebben gediend bij eerst de Antilliaanse militie en later de Curaçaose militie. De derde gebeurtenis is de bevordering van 2 kaderleden van de Curaçaose militie. En als laatste gebeurtenis staat de commandooverdracht van deze bijzondere kazerne, waarbij ik het commando overdraag aan Majoor de Mariniers Ariens Dwarshuis. Maar wij gaan beginnen met het belangrijkst, namelijk de beëdiging van de miliciëns die hier voor u staan. Een aantal van deze jonge mannen die zo direct beëdigd worden, zijn vanuit het sociale vormingstraject doorgestroomd naar de keurmeel,
Een zeer goede prestatie. Deze jonge mannen hebben laten zien dat ze daadwerkelijk van zeer goede wil zijn. Deze militieleden belichamen het succes van de unieke samenwerking tussen het ministerie van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport met het ministerie van Defensie op Curaçao. Gisteren zijn weer 19 jonge mannen de poort van Marinekazerne Suffisant binnengekomen om de SVT te gaan volgen. Ik kom daar straks nog even kort op terug. Maar zoals gezegd, eerst de beëdiging. Tijdens de beëdiging wordt een eed gezworen of beloofd. De eed is een eeuwenoud en wijdverbreid fenomeen. In vele culturen en geloven werd een magische betekenis aan de eed toegekend en werd de eed als een heilige handeling gezien. Daarnaast neemt tegenwoordig het gebruik van de belofte, een eed zonder als God als getuige, sterk toe. Dit is ook vandaag het geval. In het taalgebruik blijven wij echter over een beëdiging spreken. De eedsopvatting is voor het doen van een belofte of het zweren van een eed gelijk. Alleen de woorden en de handeling verschillen iets. Alle beroepsmilitairen van de krijgsmacht leggen een eed of belofte af. Voor de Curaçaose militie is dit vastgelegd in de dienstplichtverordening uit 1961. Er wordt niet gesproken over wat de gevolgen zijn wanneer de eed geschonden wordt. Dat komt omdat het ondenkbaar is dat een krijgsmacht zou kunnen functioneren met kaderleden of miliciëns die hun eed of belofte niet nakomen. De integriteit van de persoon als militair staat hierbij heel hoog in het vaandel. Ik richt mij nu tot de beëdigde miliciëns. Miliciëns, jullie hebben de elementaire vakopleiding en de bewaking en beveiligingopleiding het afgelopen jaar met goed resultaat volbracht. Een prestatie waar jullie met recht trots op mogen zijn. Jullie hebben inmiddels ervaren dat er duidelijke eisen worden gesteld aan jullie functies, waaraan niet iedereen zomaar kan voldoen. Voor u liggen nog een aantal jaren van het leven en werken als Curaçao militielid, waarbij u de belangen van het Koninkrijk, maar specifieker het land Curaçao en haar bewoners zult dienen. U wordt geacht te denken en te leven in de geest van de eed of de belofte. En u zal zich daartoe verplichten door het uitspreken van de eedsformule met de navolgende woorden. Bij de eed. Ik zweer trouw aan de koning. Gehoorzaamheid aan de wetten. Onderwerping aan de krijgstucht. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. Bij de belofte. Ik beloof trouw aan de koning. Gehoorzaamheid aan de wetten en onderwerping aan de krijgstucht. Dat beloof ik. Ik zal u een korte toelichting geven hoe u als militielid de eed of gelofte dient te zien. En ik hoop dat u hierover gaat nadenken. Trouw aan de koning. Trouw is een omschrijving van een levenshouding die behoort bij een duurzame relatie, gebaseerd op eerbied, liefde, waardering en respect. Hoe moet men zich de trouw aan de koning voorstellen? Zijn Majesteit de Koning heeft bij zijn inhuldiging zelf een eed afgelegd op de grondwet en aan het volk. De verklaarde eed of belofte van trouw aan de koning reikt daarmee verder dan alleen de koning als persoon. De koning heeft gezworen zijn macht niet te misbruiken om de rechtsorde te schaden. Via de eed of belofte verwacht de Curaçaose samenleving eenzelfde soort garantie van u als lid van de Curaçaose militie. Gehoorzaamheid aan de wetten. Iedereen moet zich aan nationaal en internationaal geldende wetten houden. U kunt zich afvragen, waarom moet dit dan nog apart door een militair worden verklaard? De militair is als onderdaan niet alleen verplicht tot het gehoorzamen van de wetten, maar op hem kan tevens een beroep worden gedaan om deze wetten te handhaven door zijn optreden als militair. Wetten komen democratisch tot stand, waarbij de waarden van het volk in wetten worden beschreven en tot norm zijn verheven. Gehoorzaamheid zweren of beloven betekent dan ook van harte mee eens zijn met binnen het Koninkrijk aanvaarde normen en waarden. En ook de bereidheid hebben om deze, als het nodig is, te verdedigen of af te dwingen. Onderwerping aan de krijgstucht. De krijgstucht is het geheel van regels en afspraken waarmee de krijgstucht behoort te functioneren. En daarmee wordt duidelijkheid gecreëerd. Als militielid valt u onder de krijgstucht. U bent echter vanaf de dag van opkomst gebonden aan de krijgstucht. Ook hier zou u zich kunnen afvragen, waarom moet ik dan toch nog een eed afleggen? Ook het afleggen van de eed zal voor de toekomst niet garanderen dat u zich bijvoorbeeld nooit meer verslaapt en daarmee te laat op uw werk verschijnt. Een enkel krijgstuchtelijk vergrijp zal niet betekenen dat u wordt aangesproken op uw eed. De kern is dat u uw persoonlijk belang ondergeschikt maakt aan die van het goede functioneren van de organisatie en de belangen die zij dient. Het betreft hier niet alleen ondergeschiktheid aan uw militaire meerdere, maar met name de persoonlijke ondergeschiktheid aan de belangen van de eenheid die aan uw zorg wordt toevertrouwd en de taken die aan u zijn toebedeeld. Dit is een vereiste om de krijgsmacht in het algemeen, maar de Curaçaose militie in het bijzonder goed te kunnen laten functioneren.
Zo waarlijk helpen mij God almachtig. In deze woorden schuilt de essentie van de eedsformule en van deze ceremonie. Met deze woorden verklaart u plechtig om vanuit uzelf een eed te zullen nakomen. Niemand dwingt u. Het is uw eigen vrije keus. De sterkste drijfveer om uw eed gestalte te geven, bent u zelf. Vanuit uw eigen eer en geweten zweert of belooft u immers in waarheid, recht en gerechtigheid uw verantwoording te zullen dragen als lid van de Curaçaose militie. Ik zal nu overgaan tot de beëdiging van u. Alle genodigden en vaste bemanning van de marinekazerne Suffisant zijn hier bij u getuigen. Kapitein Van den Berg, kunt u de beëdigde miliciëns gereed maken voor de beëdiging? De miliciën Abrahams, Amerikaan Anthony. De trouw aan de koning. Gehoorzaamheid aan de wetten. Onderwerping aan de krijgstucht. Zo waarlijk helpt mij God almachtig. Miliciën Berkeley, miliciën Calatayud Melendez, miliciën Kenwood. De trouw aan de koning. Gehoorzaamheid aan de wetten. Onderwerping aan de krijgstucht. Zo waarlijk helpt mij God almachtig. Miliciën Koffie, miliciën Vrij, miliciën Hasselmeijer. Zeer trouw aan de koning. Gehoorzaamheid aan de wetten. Onderwerping aan de krijgstucht. Zo waarlijk helpt mij God almachtig. Miliciën Marcos, miliciën Martes AJ, miliciën Martes D. Zeer trouw aan de koning. Gehoorzaamheid aan de wetten. Onderwerping aan de krijgstucht. Zo waarlijk helpt mij God almachtig. Miliciën Meulens, miliciën Smit, miliciën Xiao. Zeer trouw aan de koning. Gehoorzaamheid aan de wetten. Onderwerping aan de krijgstucht. Zo waarlijk helpt mij God almachtig. Miliciën Snijders, miliciën Wallet, miliciën William. Zeer trouw aan de koning. Gehoorzaamheid aan de wetten. Onderwerping aan de krijgstucht. Zo waarlijk helpt mij God almachtig. Miliciën Koffie, miliciën Vrij, miliciën Hasselmeijer. Zeer trouw aan de koning. Gehoorzaamheid aan de wetten. Onderwerping aan de krijgstucht. Zo waarlijk helpt mij God almachtig. Miliciën Snijders, miliciën Wallet, miliciën William. Zeer trouw aan de koning. Gehoorzaamheid aan de wetten. Onderwerping aan de krijgstucht. Zo waarlijk helpt mij God almachtig.
Milicien Isaac, Milicien Victoria. Vertrouwen aan de koning. Gehoorzaamheid aan de wet. Onderwerping aan de keizer. Voorwaardelijk helpen mij God almachtig. Voor. Milicien Alberto, Milicien Pieternella, Milicien Mattheus. Beloof trouw aan de koning. Gehoorzaamheid aan de wet. Onderwerping aan de keizer. Dat beloof ik. Voor. Milicien Lomp, Milicien Willems, Milicien Zimmerman. Ik beloof trouw aan de koning. Gehoorzaamheid aan de wetten. Onderwerping aan de keizer. Dat beloof ik. Voor. Milicien Larijn, Milicien Gomez Gallego, Milicien Inocente. Beloof trouw aan de koning. Gehoorzaamheid aan de wet. Onderwerping aan de keizer. Dat beloof ik. Voor. Miliciëns, ik wens u succes bij de stappen die u zojuist heeft gezet. Ik wens u ook sterkte en wijsheid bij het nakomen van hetgeen u zojuist gezworen of beloofd heeft. Er is geen weg terug meer en u zult nu daad bij het woord moeten voegen. U bent gebonden aan de rechten en de plichten die samenkomen in de verantwoordelijkheid als lid van de Curaçaose militie. Een ieder die verantwoordelijk draagt, moet ook verantwoording afleggen. Uw karakter en gedrag zijn bepalend. U bent het voorbeeld voor een ieder die onder en met u dient. En u zult van niemand krijgen te horen dat die taak eenvoudig is. De werkelijkheid bestaat zuiver uit zuiver goed of fout. Maar u zult soms toch die beslissingen moeten nemen. Zorg dat uw eer en geweten u hierin leiden. Geachte genodigde bemanning, ik wil u danken dat u getuige bent geweest van deze beëdiging. Het is aan ons allen om deze militairen ter verantwoording te roepen, mocht dit nodig zijn, en deze militairen te steunen als dit ook nodig is. We zijn nu aangekomen bij het tweede gedeelte van deze ceremonie. Vandaag decoreren wij verschillende miliciëns met 3 verschillende medailles. De eerste medaille die wij uitreiken is de herinneringsmedaille voor het eerste officiële bezoek van de koning aan Curaçao. Dit is een unieke medaille die slechts eenmaal door de koning wordt uitgereikt. De miliciëns die deze medaille krijgen hebben onderdeel uitgemaakt van de gewapende erewacht voor de koning. Door omstandigheden was het nog niet eerder mogelijk de miliciëns te decoreren. De tweede medaille is de bronzen medaille die wordt uitgereikt aan koninkrijksmilitairen die 12 jaar eerlijk en trouw hebben gediend binnen het koninkrijk. Binnen de Curaçaose militie is de uitreiking van deze medaille uniek te noemen. Slechts weinige militieleden worden in staat gesteld 12 jaar te mogen dienen binnen de militie vanwege hun leeftijdsbeperking tot 30 jaar. De derde medaille is de medaille van de Curaçaose militie. Die wordt aangereikt na 6 jaar trouwe dienst binnen de militie. Het is een blijk van erkenning en waardering voor hun diensten als militielid binnen het land Curaçao. Kapitein van den Berg, ik verzoek u de gelederen te doen openen.
Openen. March. Excellentie minister Navarro en commandeur, mag ik u verzoeken de medailles te doen uitreiken. De milicians Gómez Gallego en de milician Inocente. De sergeant-majoor Klei en de sergeant Strede. De sergeant Yamanika en de sergeant Ismaël. De sergeant Felipe, corporaal Benito. De corporaal Held, de corporaal Geerman, de corporaal Severina, de milician Bautisma, milician Castaneer, milician Victoria. Zeker, militair. Sluiten. March. Kapitein Van den Berg, ik verzoek u de gelederen toe sluiten en ieder op de plaats rust te zetten. Zet af. Recht. Op de plaats. Rust. Na afloop van de gehele ceremonie zult u in de gelegenheid worden gesteld om alle militairen te kunnen feliciteren. De sergeant Mengele wordt vandaag bevorderd tot sergeant-majoor. Hij is sinds 17 augustus 2005 in dienst van de Antmil en later de Keurmil en zal de functie van senior instructor gaan bekleden. Zijn motivatie, zelfverzekerdheid, verantwoordelijkheidsbesef en vakbekwaamheid hebben geleid totdat de keuze op hem is gevallen en zodat hij de bijbehorende bevordering ontvangt. De corporaal Iltes wordt vandaag bevorderd tot sergeant van de Keurmil. Corporaal Iltes heeft zich de afgelopen jaren onderscheiden in zijn gedrevenheid. Daarnaast is hij een zeer vakbekwaam instructeur. Hij valt telkens malen op door zijn volwassen houding, professionele instelling, grote inzet en verantwoordelijkheidsbesef. En krijgt daarmee de rang van sergeant binnen de Curaçaose militie. Commandeur Lodder, mag ik u verzoeken naar voren te komen om samen met mij deze onderofficieren te bevorderen.
Dank. Sergeant-major, sergeant, Fabienne, besef goed de verantwoordelijkheid die jullie krijgen. Zet hem op. Ik wil jullie verzoeken terug naar jullie plek te gaan. Inrukmars. Ik ben nu toegekomen aan het laatste gedeelte van de plechtigheid. En dat is voor mij de meest persoonlijke gedeelte. Namelijk de commandooverdracht van deze bijzondere kazerne. Ik kan zeggen dat het een bijzondere periode is geweest. Met hoogtepunten, maar helaas ook een aantal dieptepunten. Het grootste dieptepunt heeft helaas onlangs plaatsgevonden hier op de kazerne. En ik wil het zeker niet ongenoemd laten. Op 9 juli heeft in het wachtgebouw een schietincident plaatsgevonden. Met als gevolg een zwaar gewonde miliciën. Een inktzwarte dag voor ons allen. Helaas is ten gevolge van zijn zware verwondingen op 30 juli de miliciën der eerste klasse Ishtar Nikasia overleden. De impact van een dergelijk incident is gigantisch en het verdriet is enorm. Onze gedachten gaan nog steeds uit naar de directe familieleden en de vrienden van hem. We hebben onze miliciën met gepaste eer naar zijn laatste rustplaats mogen begeleiden. En we zullen hem altijd in gedachten houden op deze kazerne. Hij zal een bijzondere plek krijgen. We zullen een boom bij hem planten en zijn foto zal altijd op deze kazerne blijven. Ondanks dit dieptepunt kan ik ook terugkijken op een aantal hoogtepunten die mij altijd zullen bijblijven. De afgelopen 3 jaar zijn een aantal bijzondere samenwerkingsverbanden ontstaan en verder uitgebouwd. Door de samenstelling van de bemanning van de kazerne en de cursisten kom je al snel in contact met alle lagen van de Curaçaose bevolking. Dat is bijzonder en heeft mijn ogen geopend en mij energie gegeven om bijvoorbeeld het sociale vormingstraject verder uit te bouwen. Ik ben trots op de toewijding en inzet van zowel burger als militair personeel om te blijven geloven in de jongeren die een valse start hebben gehad. Excellentie, mevrouw Dik, ik wil u danken voor het vertrouwen dat u in mij en de marinekazerne heeft om het sociale vormingstraject. Ik ben er trots op dat ik dit voor uw ministerie mag uitvoeren en ik hoop dat wij dit voor vele jaren mogen doen. Ik ben u dankbaar voor het tewerkstellen van de dames mevrouw Janine Kramers en Gwendoline Luteria. Zonder hun inzet en goede samenwerking hadden wij niet gestaan waar wij nu staan. Ik hoop van harte dat wij nog vele jaren gebruik mogen maken van de diensten van deze dames. Masha dankie. Ik ben trots op het feit dat ik voor het land Curaçao 3 maal commandant erewacht heb mogen zijn. 1 keer voor Hare Majesteit de Koningin in 2011 bij haar laatste officiële bezoek aan Curaçao. 1 maal bij de officiële installatie van de nieuwe gouverneur van het land Curaçao. En ik had de eer de erewacht te vormen voor het eerste officiële bezoek van de koning. Deze herinneringen zullen mij altijd bijblijven vanwege hun bijzondere aard. Ik heb het als een eer ervaren dit voor het land Curaçao te mogen uitvoeren. Het vrijwillige korps Curaçao heeft altijd onderdeel uitgemaakt van deze erewachten. Vol overgave werden deze erewachten door het VKC gesteund. Ik heb veel waardering en respect voor het VKC. En zeker hoe zij op dit moment worden ingezet op het gehele eiland. In mijn rol als kazernecommandant en vicevoorzitter van de beheerscommissie VKC heb ik veel inzicht mogen krijgen in deze unieke vrijwilligersorganisatie. Luitenant-kolonel Middelhof, ik wens u veel succes en wijsheid toe. Ik heb waardering van hoe u het VKC verder heeft geprofessionaliseerd. De waardering die u heeft gekregen is dan ook helemaal op zijn plaats. Masha dankie voor deze samenwerking. Medeleden van de Beheersstichting, dank voor de samenwerking en de snelle opname in jullie bijzondere club. De samenwerking met jullie voor het VKC heb ik ook als een eer ervaren. Als commandant van de marinekazerne ben ik ook de commandant van de Curaçaose militie. De militie heeft een grote stap voorwaarts gemaakt vanaf het begin van haar officiële bestaan in 2010. Ik ben trots op de keurmil en wil de minister van Justitie, excellentie Navarro, ook danken voor het van hem in mij en mijn kazerne gestelde vertrouwen om de militie te mogen opleiden en verder te professionaliseren. De mannen zullen op korte termijn een bijdrage gaan leveren aan uw operatie Tabasta Award. Ze zijn er trots op om dit te mogen doen.
Masje dankie en ik wil u heel veel succes toewensen met het verdere verloop van deze operatie. Keurmil, heb vertrouwen in jullie kennis en kunde. Laat het land Curaçao trots op jullie zijn. Het is ook voor mij een eer geweest om jullie commandant te mogen zijn. Masje dankie voor de loyaliteit, collegialiteit en de inzet. Commandeur, ik wil ook u danken voor het in mij gestelde vertrouwen van de organisatie. Marinierskazerne Suffisant is een bijzondere eenheid. Dit komt voornamelijk door de taken en de bemanningssamenstelling. Voor de uitvoer van deze taak ben ik altijd bijzonder goed ondersteund door uw stafleden. Het gaat te ver om nu een ieder apart te danken, maar ik weet dat degenen die ik bedoel weten dat ik dankbaar ben. En ik blijf dankbaar voor de ondersteuning uit uw staf. Hiernaast weten een aantal lokale en Nederlandse organisaties op Curaçao dat ik hun ondersteuning en samenwerking waardeer. Om al deze organisaties op te noemen is te veel en soms ook niet gewenst. Ik waardeer dat en respecteer dat. Maar toch, masje dankie. De gehele vaste bemanning van de Marinekazerne Suffisant wil ik bedanken voor de inzet en de loyaliteit die ik van jullie heb mogen ontvangen. Gezamenlijk zijn dieptepunten overwonnen en successen gevierd. Ik heb de afgelopen 3 jaar als een echte team effort ervaren. Masje dankie. Het heeft op mij grote indruk gemaakt hoe u allen de schouders er steeds weer onder heeft gezet en de kazerne heeft neergezet waar we nu staan. Dankie. Als commandant klinkt het misschien wat vreemd als ik zeg dat ik mijzelf steeds als gast van Curaçao heb gezien. Maar door alle ontmoetingen, vriendschappen, diverse samenwerkingsverbanden heb ik mij altijd als een welkome gast gevoeld op het eiland Curaçao. Mijn vrouw Jacqueline en ik, samen met onze kinderen, kijken terug op hun unieke 3 jaar. Wij zullen ons altijd verbonden blijven voelen met Curaçao vanuit Nederland. Jacqueline, het is nu echt gebeurd. Dank voor je steun de afgelopen 3 jaar. En je bent toch maar weer achter mij aangeschokt met de kinderen. Maar je weet, het heeft ons goed gedaan. Masje dankie, douchie. Geachte majoor Chris Ariens Dwarshuis, beste Chris. Hey, ik wil je samen met je vrouw Leila en je dochter Isabella het allerbeste wensen voor de aankomende jaren. Je start is hier in de sneltreinvaart begonnen. Niet al te gek, niet al te leuk. Maar ik weet ook dat jij het eiland en de Keurmil in je hart zal sluiten. Ik wens jou en je gezin het allerbeste toe en hoop van harte dat je eenzelfde werkvreugde en woonplezier mag ervaren als in de West. All the best, mate. Excellenties, commandeur, hierbij verklaar ik het commando van de Marinekazerne neer te leggen. Excellenties, commandeur, geachte aanwezigen. Ook ik heet u van harte welkom bij deze ceremonie. Ik ervaar het als een eer om hier als bijna nieuw commandant van de Marinekazerne Suffisant voor u te staan en tot u te mogen spreken. Graag richt ik me tot de keurmil tegenover mij. Mike felicita Bosnan Riba Ebia Aki. Mita orgulloso di Bosnan logronan Itambe orgulloso Cue di Militia di Curaçao. Gefeliciteerd mannen, Pabier. Dank u. Inmiddels ben ik 2 maanden geleden aangetreden hier in het Caribisch gebied. Zoals u heeft gehoord is in mijn eerste week een incident geweest waarvan ik uitga dat dit het dieptepunt zou zijn van het commando dat ik hier de komende 3 jaar zou uit gaan voeren. Het tragische overlijden van Milicien Nicasia is ons allen hier op Marinekazerne Suffisant zwaar gevallen. Wij hebben op een waardige wijze afscheid van hem kunnen nemen. En ik wens zijn familie, vrienden, kennissen en collega's heel veel sterkte bij het verwerken van dit verlies. Na dit dieptepunt zal ik mezelf de komende jaren volledig inspannen om de stijgende lijn, die al was ingezet met de professionalisering van Keurmil, voort te zetten. Ik ben dan ook erg trots dat wij de komende maanden deel mogen uitmaken van operatie Tabaste Awor. Hiermee toont de Keurmil aan dat ze sinds haar oprichting is uitgegroeid tot een vakkundige partner die een wezenlijke bijdrage kan leveren aan de veiligheid van het land Curaçao. Die stijgende lijn die wil ik ook graag voortzetten in het sociaal vormend traject. Deze week is er weer een groep jongeren gestart op de kazerne. Ik streef ernaar
om hen allen naar de eindstreep van het traject te begeleiden en hen klaar te stomen om een plaats in te nemen in de maatschappij van Curaçao. Ik heb de afgelopen 2 maanden ook kunnen zien dat we hier een uitstekend team hebben. Er is heel veel inzet, teamleden zijn toegewijd aan elkaar en betrokken bij de diverse opleidingen die we hier verzorgen en ook ondersteunen. Het is mijn ambitie om deze belangrijke waarden in stand te houden en ervoor te zorgen dat deze samenwerking onderling wordt voortgezet onder mijn commando. De waarden waar ik het net over had, inzet, toewijding en misschien wel bovenal betrokkenheid, kenmerken mijn voorganger Major Erik Liefding. Met name zijn interesse voor eigen personeel, maar ook voor de cursisten in de opleidingen zijn typerend geweest voor jouw leiderschap. Ik dank je ook voor een goede handover-takeover, waardoor ik een snelle start heb kunnen maken. Als teken van waardering voor je continue inzet de afgelopen 3 jaar bied ik je namens de bemanning van MK Suffisant de vlag aan van jouw kazerne. Deze zal uitgereikt worden door de jongste militair. Erik, dankjewel. De functie commandant MK Suffisant is niet iets dat je alleen doet. Ik wil ook graag je vrouw Jacqueline nog bedanken. Jacqueline, naast je eigen werk heb je de afgelopen 3 jaar Erik ondersteund in het uitvoeren van zijn taak. Namens de gehele bemanning, dank je wel hiervoor. Hiermee ben ik dan aangekomen tot de daadwerkelijke overdracht. Hierbij neem ik het commando over. Kapitein Van den Berg, kunt u de volksliederen doen spelen?